miljoen en welkom bij deze nieuwe aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is Pieter Winsemius. Hij is van de VVD en wie ooit minister van Milieu. Friesland staat op het drempel van een nijtierdrek qua energie. Het moet oors, griener en dwarsemer. Een man die de Moskoften dwaande houdt met dwarsemers is oud-minister Pieter Winsemius. De provincie wil van hem weten hoe het oors moet. Maar hoe krijg je de mensen eens mee? Welkom in het Politbureau, Pieter Winsemius. Je zegt zo, dwarseme energie, maat ik de toekomst van Friesland worden. Wat moeten we dan met gasveld, Bob en Skier moeten zeggen wat correct voor is? Oh jee, daar heb ik geen flauw benul van. Daar hebben we niet over geadviseerd. We hebben eigenlijk gekeken met een hele groep vanuit Friesland, een regiegroep noemen ze dat, waar gemeenten in zitten en Alliander en bouwers en de provincie ook. Hoe kan je Friesland energie-neutraal maken in het jaar 2050? Maar eerst even de vraag, dat gasveld. Vind je dat het zitten blijven met het gas? Ik heb geen... Of moet het doen worden? Ik heb geen flauw benul. Nee, maar het is wel fossiele energie natuurlijk. Ja. En dat ben je eigenlijk net mis voor. Ja, je zal het voorlopig, dat is toch een afbouw natuurlijk. Dus je hebt voorlopig nog wel fossiel nodig. Je maakt een overgang, want die overgang is een best ingewikkelde overgang. Ja, dat wordt lang, maar zo'n field, een heel interessant field. Maar dat al ontginnen, vind je? Ik heb geen idee. Moet je mij niet vragen. Ik heb geen idee. Ik weet niet hoe de stand is van het aardgas in Nederland op dit moment. Nee, moet je mij niet vragen. We hebben echt gekeken naar wat moet je doen om van hier te komen. We hebben nou maar 7% duurzame energie naar 100%. Nou, dat wordt best een spannende vraag. En dat neemt een heel soort tijd in beslag, toch? Voordat je ze vier binnen. Grote omslag op allerlei plaatsen. En dat is een bestuurlijk, maar een enorme uitdaging voor provincie en gemeente. Maar ook voor die bevolking. Hè? Want je zegt dat hele plan, dat draait, we noemen het bouwstenen voor een Friese strategie. Dat draait om burgers die in hun dorp, in hun steden dingen gaan doen. In wisselwerking overigens met hun overheid, gemeenten en dergelijke, maar ook met de wooncorporaties, noem maar op. En al die lui moeten kunnen denken en ruimte laten voor die burgers om dat initiatief te nemen. Dat is best ingewikkeld. Ja, dus je zegt eigenlijk die fossiele brandstoffen binnen nog nodig, omdat die dwarseme energie stadig gewoon gaat. Ja. Nog heel vanmiddag praten met het college van Deputaire Staat. Morgen wordt er wat presenteerd. Dat is de Friese energietransitie. Heel ingewikkeld wordt. Maar hoe moet Friesland dwarsem worden? Dat is de toekomst. Wat is voor jou het belangrijkste wat je in die visie bekend maakt? Wij maken bouwstenen. Wij zeggen, hier moet je het van opbouwen. Maar wat is de belangrijkste bouwsteen? De bouwsteen is eigenlijk punt 1 energiebesparing. Je moet een heel pak energie besparen. Dat moet zowel in de steden als in de dorpen. En punt 2, je moet gaan naar duurzame energie. Dat betekent toch dat hele spannende vraag die afkomt op provincie, hè, met name de provinciale politiek. Wat doen we met wind en zon? Je kan niet zo gek veel anders bedenken op een bepaald moment. Je moet wind en zon gaan gebruiken en vergisting, biomassa. En veel andere smaken hebben we niet. Nou, dat wordt reuze interessant. Maar er zijn wel 3 punten die je nou nemen. Werd een heel soort protesten van mensen binnen. Die zeggen van, we zijn voor, maar net in uw achtertuin. Ja. En dan krijg je dus de grote strijdvraag van hoe gaat de maatschappij om met deze vraag? Dat geldt niet alleen hier, maar ook elders. Je mag aannemen, ik weet het niet, maar je mag aannemen dat er in een regeerakkoord iets staat over een nieuwe afspraken die op dit gebied te maken zouden moeten zijn. En dan komt er gegarandeerd weer een, wat ze noemen, tweede tranche, nog weer een nieuwe vraag. Wil je nog meer wind en nog meer zon gaan doen? Nou, dat wordt een interessante vraag voor de politiek hier. Hoef ik gelukkig niet te beantwoorden. Maar wat je natuurlijk wel zorgen is bijvoorbeeld Nijhidemhouw, aan de kop van de Ouderdijk. Het verzet in die nieuwe gutte turbines die er komen, is behoorlijk ontgroeien. Dus de animo om mij te doen om die transitie naar dwarseme energie is net zo heel erg groot. Maar je hebt net die opname gezien die hier net bij het begin van het programma werden gezien. Daar stonden, in Friesland staan 330 molens. Hè. Dat zijn kleinere molens. Die zijn als pepernoten over het land gegooid. Als je gaat van net benoorde Franeker naar, zeg maar, net bezuiden Tjerkwerd. En je gaat nog even verder naar Warns. Warns is ongeveer het lelijkste wat je kan bedenken hoe ze daar neergegooid hebben. Dat kan niemand bedenken om het nog lelijker te doen. Nou, dus je hebt eigenlijk heel fout gedaan. Je hoeft het niet fout te doen, maar het is een spannende vraag. Als ik rij langs de beroemde dijk van Lelystad, daar, waar al die dingen op een rij staan. Ik vind het eigenlijk mooi, maar misschien een ander niet. Hè? Je hebt in Friesland Varawien adviezen doen de provincie. Waarin je zei van al die oude dwarsmoen rom je die op, zet er nijn bij Del. Maar jouw adviezen is niks maar die. Nee, dat is toen hebben ze. Nee, dat hebben ze inderdaad niet. De provincie net weer al, want je gaat nou op. De provincie heeft toen besloten om naar het IJsselmeer toe te gaan. Een heel pak daar neer te zetten. Ze binnen Gieselen door de FNP. Het zijn dus bijna allemaal op het IJsselmeer met een pluk daar aan de kop van de Afsluitdijk. En waar dus dan inderdaad verzet tegenkomt. Dat is precies het enige waar ze nieuw geplaatst zijn. Doe je dat toen al voor Sjoen? Het was een interessant alternatief, dat is zeker waar. Ik vond het, of het verstandig was, het is vreselijk duur. Hè. Ze betalen 500 miljoen euro te veel voor die molens. In dat Wienpark in de Wisselmaar. Dat hier dus ik oorscan hin ze extra heel door gaan verhoren dingen. Dorie nou en toe zeg. Als wij kunnen heel goed voorstellen. Met z'n drieën 500 miljoen mochten verdelen, hadden we wel leuke dingen. Hier een leuke vanuit Iten ken. Maar je komt maar een advies. Eigenlijk wordt er niks maar dat advies die
Het zou mij buitengewoon chagrijnig maatje. Nou, dat had ik niet. Ik vind dat nee, je moet, als je een advies uitbrengt, dan moet je heel fair zijn. Dat geldt hier ook. Maar die een goed advies neem ik gewoon. Ik vond het een goed advies, ja. Maar de politiek moet dat beslissen. Dus dat is het voorrecht van een samenleving, dat de politiek is daarvoor gekozen. En als die zeggen, nee, dat doen we niet, dan doen ze het niet. Nee. Klaar af. Maar goed, in het advies met de Friese energietransitie, wat je nou bekend maakt, dan kan de politiek ook zeggen van mooi. Ja. Maar er zit ook een goede kennen, maar we doen het net. Ja, er zitten ook prachtige elementen in. Friesland heeft een paar hele mooie dingen, dat wist ik eigenlijk helemaal niet, maar geothermie, aardwarmte. Nou, je kan dus warmte uit de aarde op en dan kan je een hele hoop van je verwarming mee doen. Friesland blijkt daar ontzettend gunstig voor te liggen. Je blijkt een goede aardwarmte te hebben. En we hebben hier iets, dat wist ik ook niet eigenlijk in die mate, oppervlaktewater. En met een warmtepomp kan je dus, het oppervlaktewater is wat warmer dan omgeving, kan je met een warmtepomp eruit halen en dan kan je stadsverwarmingen mee doen. Op grote schaal ook in dorpen overigens. Ja, maar als het dan zo is dat Friesland er heel geschikt voor is, wat verwacht je dan van het provinciebestuur? Want vanuit je het weten, neemt het het wel over. Dat is een interessante vraag. Dat kan ik niet. Dat heb ik wel vandaag tegen de gedeputeerde staten gezegd. Kijk uit, Den Haag moet iets. Want we hebben het verdrag van Parijs getekend. Wij moeten dus daarom voldoen. En die gaan dus naar die provincies kijken en naar de andere partijen en zeggen, jullie moeten dus ook iets. Ja. En je kan dus wel in Friesland roepen, we doen het niet. Nou, dat gaan ze toch vragen met beleefd, wat doe je dan wel? En op een gegeven moment, als je daar niet uitkomt, dan kan het zijn dat ze in Den Haag op een of andere manier moeten macht gaan gebruiken. Lees het op. Ja, dan kan je het op gaan leggen. Nou, dat vindt niemand prettig. Hier in Friesland zeker niet. Nee. En bovendien heb je dan geen draagvlak in die dorpen van die eigen initiatief. Dus het zou precies tegendraad zijn aan dat advies van ons. Wat zegt, bouw op die minskip. Je hebt fantastische initiatieven op dit moment zeker in de dorpen lopen. Van zelfvoorziening en weet ik wat. In de steden is het een stuk moeilijker. Daar heb je dus samenwerking nodig van burgers. Dat er hele blokken tegelijk bijvoorbeeld op grondwarmte terechtkomen of op die oppervlaktewater. Nou, dat is best ingewikkeld. Bestuurlijk ook. Dus daar moet je nog hele slagen maken. Ja. Nou, dat wordt heel spannend. Ja. Macho, die bouwsteen bekend in de Friese energietransitie. Laten we dan toch nog even naar de actualiteit zien. Het kabinet, dat maakt het morgen misschien al een plan bekend, definitief. Ja. Hoe steen jou erin? Ik weet niet wat ze gaan doen. Dat ze iets gaan doen met die energie is zeker. Een soort dwarsem hebben we nog net die het uitlekt binnen van de plan. Nee, nou, ze hebben er iets over is eruit gelekt dat ze daar komen met een klimaatwet. Ja, maar dit is geen speerpunt in het regeerakkoord, volgens mij. Ja, ik denk het wel dat het wel. Ja, hier net even maar GreenLinks. Nee, het is eigenlijk zo ver gevorderd, die klimaatverandering. En dat had je 5 jaar geleden niet geloofd. Maar dat we allemaal vinden dat klimaatverandering bedreigend is. Ja. Dus dat geldt massaal. Dat de urgentie er is, dat is duidelijk. Dat het kabinet dat zorgt, dat zal nog blikken matten. Bleek toch nog even met die vraag aan die stelde ik al een Lisbitie. Een kabinet mag GreenLinks hier dat net beter west? Had ik niet om dwarseme zaken? Nou, even heel eerlijk. Nee, denk ik, dat hoeft niet zozeer. Weet je wat het allerbelangrijkste is? Nee, ik denk dat als iedereen het maar vindt. Ik zat in een kabinet en weet je wat het enige was in het regeerakkoord kwam toen ik erin kwam, dat praat over 1982, dat het moest worden afgebouwd en dat er deregulering moest en we kregen geen geld en moest eigenlijk het liefst maar weg. Jongens, en het ging oplieren, omdat die bevolking begon te begrijpen, dat was toen zure regen, zeg maar, en dat soort problemen. Dat kan dus niet langer. Nou, we hebben inmiddels klimaat ook bereikt. Dit kan niet langer. Wij moeten er iets aan doen. Ja. En er is bijna niemand die niet weet wat klimaatverandering is, of daar iets van weet. Nou, en dus alle kabinetten die er komen te zitten, gaan daar wat mee doen. Ik ontbreek niet links erin, want dat is natuurlijk wel, we hebben een kampioen toch van de duurzaamheid. Ja, maar ik denk dat wat het echt belangrijker wordt, wie komt er te zitten? Ja. Klinkt een beetje mal. Ze willen dan een klimaatminister. Interesseert mij niet zo gek veel. Wie komt er te zitten? Henk Kamp, wat je er ook van zegt. Henk Kamp die is het soort persoon die zegt, kijk, ik sta hier. En de oplossing is daar zit een muur tussen. Dat is jammer voor die muur. Maar ik ga er dwars doorheen. Ja. Nou, dat heb je nodig. Maar jouw partij die post die krijgt hier? Ik denk dat anderen het ook zouden kunnen. We hebben natuurlijk, die VVD heeft iets heel mals. Er zitten altijd VVD's niet groen. Ik heb er gezeten. Daarvoor mij zat Leendert Ginjaar. Toen kwam ik, toen kwam het Nijpels. Henk Kamp heeft ook wel goed gedaan. En daartussen mogen jullie ze noemen. Maar je kan ze niet onthouden, het grootste deel. Nee. Jo bent dus nog redelijk positief. Net een wiegel die het nou al zei. Bepaalde maatregels, dat maakt absoluut net. Nou, bepaalde maatregelen. Ik kan me daar iets mee meeleven. Maar hier gaan we allemaal op inzetten. En Alkan moet echt serieus op ingezet worden. Ook in Friesland. Dwars door de moeren heen. We zullen al wat je hoe het morgen eruit komt te zien. Dit was even zien naar hoe uw cartoonist Gerkop van Beek, naar Pieter Winsemius en de energie zucht. Ja, leuk.
Wien Semius, zou het is cartoonist Gerko van Beek. Dank u wel, Wien Semius, van je komst naar de studio. En we vragen je wel beschikbaar te bloemen van het politbureau, want Worssum Energie, dat zal nog hierden op agenda staan. Het moet gebeuren. Ja, okay. Dank u wel. We zijn hier deze aflevering van het politbureau. Het programma ieder Nijweek een man die weer. Om een kwartier van dan beginnen we ermee. Nog een keer nog.